And okay, so I hope you're ready. And I also hope that you brought your pen and paper. Ik hoop dat jullie klaar zijn en dat ieder zo'n schrift en pen bij zich heeft. Because you are destined not to remember if you don't take notes. Want dan kan je aantekeningen maken. And that also means that you will not be able to give a Bible study in the future if you don't have notes. Want als je geen aantekeningen maakt, kan je geen bijbelstudies geven. You will say, I think, I hope, I think it was somewhere here. Ja, dan ga je krijgen van, ik denk dat het daar staat. Maar als je je aanschriften hebt, je aantekeningen, dan kan je die erbij pakken. If you get a question, then you will say, I talk to you later. En als je dan een vraag zal krijgen, zal je zeggen, ik spreek je later wel. I have an appointment. Ik heb een afspraak. Yeah. And you will not be able to answer. Dan ben je niet in staat om antwoord te geven. Oh. No, it's not. Oh. It doesn't work anymore. Oh, now here it does. But from here, it doesn't. I don't know. Oh, now it does. I don't know why. Okay, so all of this we have studied already. Dit allemaal hebben we al eerder gestudeerd. So maybe I can ask you a few questions. Dus misschien kan ik enkele vragen stellen. Right? Now, how many of you have been Seventh-day Adventists for more than 10 years? Hoeveel van jullie zijn al meer dan 10 jaar zevende dag Adventisten? Yeah, most of us, right? De meeste van ons, toch? Yeah, okay, then you should be able to explain it, right? Dus dan ben je in staat om dit te kunnen uitleggen. 10 years is enough time. 10 jaar is voldoende tijd. Or not? Of misschien toch niet. No? Okay, no, I'm just saying. Don't worry. Don't get stressed out too much. Because the sanctuary is the foundation of our faith, is it not? Want het heiligdom is het fundament van ons geloof, klopt dat? So can you be Seventh-day Adventist without the foundation, without knowing the foundation? Kun je zevende dag Adventist zijn zonder de fundamenten kennen? So if you were not then Seventh-day Adventist, then what were you 10 years? Als je geen zevende dag Adventist was, waar was je dan die 10 jaren? Like, where should we place that? Waar kunnen we dat plaatsen? Okay, so we saw all this. Now, this is the most difficult furniture in the sanctuary. Oké, nu gaan we naar deze stuk, de bronzen altaar. En dit is het meest ingewikkelde stuk in het heiligdom. Now, we were going to claim a promise. We gaan eerst de belofte claimen. Luke 11:13. Lucas 9:13, 11:13. Luke 11:13. Lucas 11:13. The Bible says, De Bijbel zegt als volgt. If ye then, being evil, know how to give good gifts unto your children, how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit to them that ask him? Als u, die slecht bent, uw kinderen dus goede gaven weet te geven, hoeveel te meer zal de hemelse Vader de Heilige Geest geven aan hen die tot hem bidden. Now, so the Father is more willing to give the Holy Spirit than parents willing to give good gifts unto their children. Dus de Vader is meer geneigd om de Heilige Geest te geven dan ouders die goede gaven, cadeaus aan de kinderen willen geven. So we want to claim this promise this morning. Dus we gaan deze belofte claimen. Let's pray. Father in heaven, we come to you in prayer, asking thee for forgiveness of sins, asking thee, Lord, to cleanse us from all unrighteousness in thoughts and intentions and in actions. Oh Father, that you grant us the privilege and the blessing to enter into your rest, to enjoy the Sabbath, the 7-day Sabbath holy, to sanctify us and to get us closer, Lord, to thee. Oh Father, please, we ask you that you fill our hearts with love to thee and commitment to thee, without self-sufficiency and without pride.
And now, Lord, we claim the promise in Luke 11:13 that you will grant us your Holy Spirit, because you are more than willing to give us the Holy Spirit, than parents are willing to give good gifts unto their children. Oh, Father, we ask you that your Holy Spirit, the third person of the Godhead, be the teacher this morning, and not man, and not me. In Jesus' name, amen. Amen. Now, so we saw the measurements and so forth already. Dus dit hebben we al eerder gestudeerd. If you have questions on that, then you can go back and watch the videos. Als je daar vragen over hebt, kan je de video's terug bekijken. And as we said before, this is the process of sanctification of Christianity. En zoals we al eerder hebben aangekaart, is dit het proces van heiliging voor het christendom. So you first have the experience of the gate. Eerst heb je het ervaring van het hek. Who could tell us what do Het you poort, ja. now remember, the Bible is not a theory book. The Bible is a practical book. Even te herinneren, de Bijbel is niet een theoretische boek, maar een praktische boek. So there is nothing there just for you to know, but it's to know and to do. Het is niet alleen maar om te weten, maar het is om te doen en te praktiseren. So here at the gate of the sanctuary we have an experience. Hier in het gate is hek. Poort, ja. Hier in het poort van het heiligdom hebben we een ervaring. Now, what do you experience here as a Christian at the gate of the sanctuary? Wat ervaar je hier voor het poort van het heiligdom als christenen? Who could tell us? Wie kan dat vertellen? Now, remember, the altar is right here, Het altaar is verder binnenin. right? But we first talk about the experience at the gate. Maar we hebben het over de ervaring bij het poort. So we have the experience of the colors that are in the gate: Dus we hebben de ervaring van de verschillende kleuren die zijn bij het poort. purple, Paars, scarlet, scarlet, fine linen, fijne linnen, which is white, dat wat wit is, and blue. en blauw. Now, what do they represent? Waar staan ze voor? Blue, Blauw staat voor, the commandments. voor de geboden. My wife knows everything, so she can add. Mijn vrouw weet alles, dus zij mag geen antwoord geven. Because she'll say everything. Ze zal alles zeggen. Scarlet, Voor Who wat said staat scarlet? scarlet voor? Scarlaten, sin, voor zin, exactly. zonde. Purple. Paars, Now, don't disappoint me. stel me alsjeblieft niet teleur. Purple. En niet te helpen nog. Okay, my wife can say. Ik mag jullie helpen. Eén uitzondering. Yeah. Okay. Het is royalty. Royalty. Yes. Ja. Purple, sorry. Ja. Purple. It's a color for kings, right? Start again with the color. Oké. Blue, Blauw, the commandments. de geboden. He's got the right to that he never forgets. Yeah. Yes. Okay, blue, the commandments. That's Numbers 15, 40 to 44. Nummerie 15. Vers 42 tot 43. Scarlet, Isaiah 1:18. Scharlaten Is zonde. En is dat zonde. Van Jesaja 1 Yes. vers 18. And then you have purple, Judges 8:26. En dan heb je paars en dat staat in Richteren 8:26. 8:26. Then you have fine linen, which is white, Revelation 19. En dan heb je fijne linnen wat wit is en dat staat in Openbaring. This is the basic interpretation of the colors. Dit is, Reinheid. ja, dat staat voor reinheid. Ja, dus dit zijn de basis voor de kleuren. You can go deeper than this. We kunnen veel dieper gaan dan So dit. this is just for the basics. Dit is de basis, het begin. And all of us should be able to answer that from memory. En wij alle zouden dat moeten beantwoorden vanuit ons geheugen. 4 colors, 4 kleuren, 4 answers. 4
4 It's antwoorden. not that difficult. Zo moeilijk is het niet. And 4 Bible texts. En 4 Bijbelteksten. Oh, sorry, not 4. 4 references. 4 Reference. referenties. Yes. And you should be able to answer them just that like that. En je zal zo snel mogelijk moeten kunnen antwoorden. Yeah, so next time I ask, so next time I ask, then you should tell me everything in a row. Yeah, you Dus should, volgende keer als we het vragen, dan moet het zo gaan. and you should be able to memorize them. En je moet ze ook memoriseren. Why is this habit important? Waarom is dit belangrijk? In the Sabbath school, we have been studying about the 7 churches, right? Tijdens de Sabbatschool studeren we over de 7 gemeentes. The question is, how did the Waldenses study their Bibles? Dan is de vraag, hoe hebben de Waldensen hun Bijbel bestudeerd? In love, you'll be blown up when you see that. Je zal verbaasd zijn als je dat zou bestuderen. And I would like to be like them. I'm not like them. Ik zou graag net als hun willen zijn, maar ik ben niet net als zij. And their dedication and zeal to study the scriptures will be catalogued today as extremism. Hun toewijding en will be catalogued. Their zeal and dedication to study the Bible Hun ijver. Hun ijver. ijver en hun toewijding zal vandaag de dag gezien worden als fanatiek. Yeah, oké. extremism. Ja. Because society today has become weak and superficial. Ja, vandaag zijn we zwak en oppervlakkig. And the Bible says that the violent takes the kingdom of heaven. En de Bijbel zegt dat de violence, De de gewelddadigheid zal nemen de Bijbel. zal de Bijbel nemen. Not physical violence the Lord meant, Niet fysieke geweld, but is the one that is willing to give all and do all for Jesus' sake. maar degene die alles willen loslaten en willen doen om Jezus te volgen. To copy his character, Om zijn karakter te toe-eigenen. regardless of what the society says. Maakt niet uit wat de overheid of de wetenschap zegt. So if you have the Lord's character Als je Jezus karakter and hebt you have to speak, en je moet spreken, don't soften the corners. wees dan niet zacht als de corners. Ja, je moet niet alles afkanten, zou Ja, wij zeggen. ja. To make for them not to feel pain. Ja, om dus het niet zacht brengen zodat ze geen pijn voelen. You need to have the Lord's character and his speech, Je moet zijn karakter hebben, and don't softening the corners. Don't soften messages. maar wees niet te zacht. En breng het boodschap niet te zacht. All right. Now, so these are as far as the colors are concerned. Dit zijn de kleuren die we hebben besproken. And then we have, according to the description in Exodus, we have 4 pillars. En volgens Exodus hebben we 4 pilaren. Who could tell us why 4 pillars? Wie kan mij vertellen waarom witte pilaren? Nee, 4. Oh, 4 pilaren. Yeah, 4 pillars. Oh, 4 Why? pilaren. Wie kan Who mij could dat tell us? uitleggen? Now, you're 10 years Adventist, right? Or maybe 20 years. De meeste van jullie zijn 10 of 20 jaar Adventisten. No, this is 4 pillars, so Exodus says. Okay, my wife doesn't know, so you get a chance. I have to check on him. Now, 4 pillars, because number 4 is a universal number. Oké, 4 pilaren omdat nummer 4 universele nummer is. And you find that in Revelation, I think it's 19, when there is a resurrection from the 4 corners of the earth. Oké, en dat kan je terugvinden in Openbaring, waar we lezen over de 4 hoeken van de wereld. So that means that whatever these colors and this gate is implicating, it has a universal scope. Dus wat die pilaren uitleggen of waarvoor staan, heeft een universele A scope, reach, a universal reach. Een 4 universele uitreiking. Nee? Nou, het is voor wereldwijd bedoeld. Ja, wereldwijd bedoeld. And Sister White says the Jews knew these meanings. En zuster White zegt dat de Joden deze betekenissen kenden. All right. Now, what is another word for gate? Wat is een ander woord voor poort? According to Scripture, Volgens het geschrift. who could say? Wie kan mij Not dat my wife. vertellen? Niet mijn vrouw. Wat?
Path. Ja, Almost. bijna. Uh, Deur? who could say that? Now, those who are 20 years. And, Deur. Door. no. What are Es- you saying? es- no, another word. No, but according to the Bible, not according to dictionary synonym. Oh, Yes. Trap. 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 In English? Stair. Oh, stair. Oh, Stair. oké. Ladder. No, ladder. Ladder. Ja. Trap. That's correct. How do we know that? Hoe kunnen we dat weten? Dat het, That's dat het correct. ladder is? Sister Do says because of Jacob. Now, his dream, right? Vanwege het droom van Jacob. Now, his droom dream van was Jacob. that there was a big ladder touching heaven and earth. Er was een droom dat de ladder hemel en aarde raakte. And angels of God descending and ascending upon it. En engelen gingen omhoog en omlaag. Now, who was representing that ladder? Wie representeerde dat ladder? The Lord Jesus, right? Jezus Christus, klopt toch? So, another word for gate. Now, Jacob said after he dreamed that was the gate of heaven. Oké, Jacob zei na zijn droom dat dat was de poort voor des hemels. Ja. So, this gate here is representing that ladder touching heaven here and earth, the surrounding. En de poort representeert de hemel en aarde. Now, after you have that De experience, verbinding. now the sinner comes to the gate and he sees and understands the things that are found at the gate. Oké, de zonde komt bij het poort en dan ziet hij en begrijpt de dingen wat hier gebeuren. He understands the Lamb of God who taketh away the sin of the world. Hij begrijpt dat het lam van God de zonde van de wereld met zich He meedraagt. understands that he is not special. Hij begrijpt dat hij niet speciaal is. He understands that he needs help. Hij begrijpt dat hij hulp nodig heeft. And he understands that he cannot do everything. En hij begrijpt ook dat hij niet alles alleen kan. But humility is greatness. Maar nederigheid is groot. Now, after he reaches here, then what is the next furniture that he meets? This one, right? Altaar is de volgende. The brazen altar. This one, right? This is the next furniture that he meets. Dit is het volgende stap dat hij bedoelt. Now, that's the altar of sacrifice. Dat is het altaar van opoffering. The altar of sacrifice was meant to take away sin. Dit was bedoeld om de zonde weg te nemen. Now, as we saw last time, the body of animals were not burned here. We zagen vorige keer dat de lichaam van de dieren niet hier werden verbrand. What was burned here? Wat werd hier verbrand? Who could tell us? Fat. The fat, correct. Het vet werd hier verbrand. So that means that the fat had to be taken out from the inward parts of the animals. Dus dat betekent dat het vet uit de ingewanden van de dieren uitgehaald moest And then the worden. fat was burned here. En dat het daarna daar werd verbrand. Where was the body of the animal burned? En waar werd het lichaam van de dieren verbrand? Where outside? Outside the gate. Outside the gate. Outside Buiten het no. poort. On the Also the place. camp. Correct. Outside. Because outside the gate Buiten is het here, kamp. right? But around the sanctuary you had the camp Yes. of the Jews, Maar right? Yes. So outside the camp is a little bit, ja, dus het was buiten het kamp. a little bit further away. Iets And- verderop. And what type of place? A clean place. A clean place. Een schone, een reine plek. Okay. What else was placed in a clean place? Wat wordt nog meer daar That geplaatst? came out from the altar of sacrifice. Wat uit de offeraltaar komt. The ashes, very good. De The ashes. asses. Now, the ashes were placed somewhere close by or next to the brazen altar. In which side of the brazen altar were the ashes placed? En het as werd ergens geplaatst, maar waar werd het geplaatst? Onderin? The east. East? Oh. My dear, you need to let them answer. And then Ik wist het zelf ook niet meer Je zeker. niet you te- can answer ja. good, you can answer. So, you need to let them answer. Is that true what she says? East? I don't remember because I... No, you need to question her. Yes. Why East? You just cannot believe me, you just cannot believe her. No. Here is the rule of scripture, not the rule of somebody. Oké.
the rule of Scripture. we moeten haar vragen, we kunnen niet alleen geloven wat ze zegt, we moeten vragen waar staat het geschreven. Yeah, yes. Ze moet het even zoeken. So you can ask her, where is that written? Dus je kan haar vragen, waar staat het geschreven? But you say we can ask now. Yeah, and now, but my question is from me to you. Mijn vraag is aan jullie nu. Yeah. So it was in the east side of the altar, right? Het was aan het oosten van het altaar. Then it was taken to a clean place outside the camp. En toen werd het meegenomen uit de kamp. It was Leviticus 1:16. Yeah. Yeah. In Leviticus 1:16 staat het. Now that's correct. Now you have that. Now, spiritually speaking, now, first of all, question: how was the fire that burned the offering kindled? Als eerste een vraag, hoe werd het vuur ontbrand? Ja, waar kwam het Wait, vuur? my dear. Oh, My wie dear. ontstak het vuur? Ja. Oh, sorry. Sorry, I thought you was answering. Ja, nee, wie ontstak het vuur? How? She was giving the answer. Oh, Sister Dos answered? Okay, it's okay. How it Yeah, comes it's from? What was the answer, Sister Dos? No, yeah, I said it comes from heaven. From heaven? Now, question is it true or is not true? Or is it partly true Het or kwam vanuit how? de hemel. Klopt dat wel of niet? Now, it came from down here, from up here, Kwam het The vanuit fire? hierboven, het vuur? or it came from here? Of kwam het vanuit de andere hoek? I think from above because From all the way here, right? the God was in that Center. wolken In the clouds? They Okay. stand, the pillar of cloud stand Okay, but what did he say to Moses in Exodus 25:9? Maar wat heeft hij tegen Mozes gezegd in Exodus 25, What did he say? 25, 9? Ja. 9. What did he say to Moses? Ja. Wat zei hij tegen Mozes? What did he say to Moses? Yeah, sure. Zal ik het oplezen? In, Ja. in English or Dutch? Maakt niet uit in welk vertaal. Wie heeft Dutch? Engels of Nederlands? Papiaments, I still will not know what he said. Exodus 20, Ja. 25:9. 25, 9. according to all that I show you, that is. Oh, 25:8? Oh, 8. Oh, 25, 8. Yeah, sorry. God made a mistake. Yeah, and let them make me a sanctuary that I may dwell among them. Okay, so was the Lord God in the clouds or where? Was God in de wolken of waar? Where? Waar? Now don't be afraid. Among them where? Among them in the clouds? Waar? Hij was tussen hun, was het in de wolken? Where? In sanctuary. Ah, In het so he was heiligdom. here, right? Ja, dus het was hier. Okay, so the Lord was living here. Dus de Heer leefde Oh, hier. that is amazing. No? So that fire, where the fire came from? Dus waar kwam het vuur uit? From here or from here? From there, yes. Yeah, Ja. correct. Ja, vanuit daar. Why? Because Waarom? the ark are there. And that is how is that place called? Holy der holies. Most holy place. The most holy place. Dus van waar? Correct. Van het heilige der heiligen. Nou, Daar correct. leefde de Heer. Now you have to give a reason for your faith. Yes, amen. This is good. So the fire came all the way from here, right? Dus het vuur kwam helemaal van daaruit And burnt the fat. en ontstak het altaar. Okay. When was the fire going out? Never. En wanneer ging het vuur uit? Never, nooit. Are you sure? Weet je zeker dat het nooit uitging? Are you Only sure? when they had to carry it. Alleen wanneer ze het moesten verplaatsen. Are you sure? Weten jullie dat zeker? Sister Sandra, what do you think? Zuster Sandra, wat denk jij? Oh Lord, Ja. I see. De vraag is, wanneer ging het vuur uit? En iedereen zei, God ging het. iedereen zei van, aansteken, ja. dus- Ging het vuur ooit uit? En toen de vraag was, ging het ooit uit? En toen iedereen zei van, ja, alleen als het werd verplaatst. Dus hij stelde de vraag, klopt dat? Is dat zo? What's the answer? Wat is het antwoord? No, it didn't go up. Now, because if you go to another place,
you go to another place, then they will say that they put wood here and make fire. Als je naar anders gaat, dat ze zeggen van ja, ze hebben hout hierin gedaan en vuur. And then they put the body of the dead animal here for the offering, because that's how the pictures show. En de afbeeldingen zien we dat de dieren daarop worden gelegd en dan werden dan Now verbrand. you come to a place like that, En nu kom je naar een plaats zoals and you have to do daar. damage control. En je moet die controle dan doen. Now you have to prove it. Schadebeperking. Oh, de schadebeperking. Because as you question the pastor, they will question you in that place. Ja, want als jij de pastor gaat vragen, gaat hij je vragen stellen van, was jij daar op die plaats? Ja, nee, dan gaat hij tegenvragen stellen. Oh, tegenvragen. Omdat veel mensen begrijpen het heel anders, of stellen het zich heel anders voor dan wat er geschreven staat. En Ja. dat hebben ze niet in gedachten. Ja. Right? So you have to be sharp in the scriptures. Dus je moet gegrond zijn in het woord. Like a two-edged sword that can, that can combat. Ja, zoals een zwaard die zich terug kan verdedigen. Die ze kan verdedigen. It was not going out. Hij ging niet uit. Only till when? Alleen wanneer? When the offering or sin was consumed. Wanneer het offer of de zonde verteerd was. How is that type of fire called in the Bible? What is the term? Hoe wordt zulke vuur benoemd in de Bijbel? Wat is de term daarvan? How is that fire called in the Bible? Hoe wordt dat vuur benoemd in de Bijbel? Nee, twee woorden. 2 woorden is het. We hebben een What hint. is, how is that fire called in the Bible? Now, with this element right here, you explain some of your doctrines. Met deze punten kan je je doctrine goed uitleggen. All of these points that we are questioning about are doctrinal points found here. Al deze punten die ik aan het stellen zijn vragen over ons fundament. So, who could tell us? Dus wie, Holy fire. No, my dear, you should not. Nee, dat is puntje vuur. No. We moeten nog puntje vuur. Welk woord? Now, you need to ask the Holy Spirit to remind you, je moet de Heilige Geest vragen om je te herinneren. because you heard it. Want je hebt het eerder gehoord. If you, of course, I assume that you went home to study it. En ik ga ervan uit dat jij het thuis hebt gestudeerd. Not that you are misled here, Niet dat je hier misleid wordt. right? You have to think for yourself, Je moet voor jezelf denken. not others thinking for you. Niet een ander voor je Think laten for denken. yourself Denk and voor jezelf. question all things, En stel critically. vragen over alles. right? Okay. So, how is the fire called? Hoe heet dat Can I vuur? say it in Nederlands? Yes, Eeuwig vuur. Eternal fire. eternal fire. Oh, zo simpel was het? Is eternal fire? Yes, it's eternal fire. Now, Eeuwig vuur. showing that the fire indeed was going out, even though it was called eternal fire. Het betekent dat het vuur wel uitging, ook al werd het eeuwige vuur But genoemd. why it was called eternal fire? Maar waarom werd het zo benoemd? Because no one could quench it only till sin was consumed fully and completely. Want niemand kon het uitmaken, alleen als zonde verteerd was. Yeah, when it was fully consumed. Volledig verteerd was. So that's eternal fire. Dus dat betekent eeuwige vuur. So that explains the doctrine of the hellfire. Dus dat kan de uitleg geven over hellevuur. Ja. The hellfire in the Bible, no, not in the Bible. According to the Catholic Church, that you will be burned forever because you are very, very wicked. Volgens de katholieke leer wordt er gezegd dat je voor altijd zal verbranden. So all the doctrines must be attached and in harmony with the sanctuary services. Dus elke leer moet bestudeerd worden met het heiligdomsleer. Okay, so here the sinner or the person sacrifices all his dreams, Dus hier komt de zondenaar om al zijn dromen te opofferen, his appetite, his meat, zijn eetlust, zijn vlees, nice worches, een mooie worst, Lekkere worstjes. oh lekkere worstjes, nice kip, mooie kip, lekkere kip, yeah, Fish. nice fish, yeah, right? lekkere vis. And so he sacrifices his appetite. Dus hier doet hij zijn eetlust
opofferen. He also sacrifices his self-independence En ook zijn eigen ik. because he recognizes that God thinks better than him. En hij offerde ook dat God beter is dan hij. And God knows all things, he is perfect, and he wants the best for him. En dat God alles wetend is en perfect is en dat God het beter voor hem weet. And he also has to sacrifice his I want to become. Ja, en hij moet ook zijn trots, zijn hoogmoed. And he will say, Ik wil dit worden en dat worden, je carrière. Ja, dus ik wil dit worden, ik wil dat worden. and now he will say with Paul, Lord, hear my what you want me to do. En That dan he will say. kan je net als Paulus zeggen, God, hier ben ik, wat wilt u met mij doen? He will say that where? Here. Waar gaat hij dat zeggen? Hier, bij het brandoffer. Okay, though he will sacrifice his smoking, his alcohol, Zijn verslaving, alcohol, roken. and also he'll sacrifice his way of clothing here. En ook zijn wil van hoe hij zich kleedt. You know, with nice big black glasses Met mooie brillen, and necklace and with Zwarte. gold and met And- goud, and here, sieraden here. en hier en dat is Everything. overal. Al and with die- big shoes, tennis, sportive shoes. En ja, He will understand that God does not dress like that. hij zal begrijpen dat de Heer niet op die manier zich kleedt. And he's sweating because now he's thinking where he's gonna dress. En dan But zal hij beginnen te zweten van wat the, ga ik nu dragen. the eternal fire are gonna consume those clothes here. Maar in de eeuwige vuur zullen we al onze kleding, manier van kleden hier laten verbranden. Okay. Now, after that experience that he has here, Na zijn ervaring hier, then he meets what? dan gaat hij waar? He's emptied of self, basically. He made sacrifices already. So he has this experience and now he meets the water of baptism. Ja, dus hij heeft zichzelf al helemaal opgeofferd en nu komt hij bij het water van voor de doping. Now, you don't have the water right here before the gate. Dat heb je niet Voor de poort. voor de poort. 1 week, you went through everything already. En in 1 Baptized. week ben je door alles heen gegaan en dan ga je dopen. The campaign was so good. De kamp was heel goed. You are ready. De campagne was heel goed. A few Bible studies, you are ready for. Een enkele bijbelstudies, je bent klaar ervoor. You are ready for touching the water. Je bent al klaar om te dopen. But that's not what the sanctuary says. Maar dat is niet wat het heiligdomsleer ons leert. A little bit process needs to be there, Er moet een proces zijn. right? Where the Christian is seeing how solid for Jesus his decision is. Waar de christenen kan zien hoe belangrijk de beslissingen zijn die je neemt. Now, many people nowadays stay. Nee, ik heb hem niet. Oh, sorry. Wait a minute. Het komt erop neer dat je daardoor een tijd eigenlijk de christen ziet in zijn ontwikkeling, waarin Ja. hij steeds meer dingen aflegt ten behoeve van Jezus. Maar als je heel snel doopt, dan mis je dat proces en ook die persoon mist dat proces. Ja. Daar komt het op neer. Now, there are many Christians today that do not go to church and stay home, Er zijn veel Watching. christenen vandaag die niet naar de kerk gaan en thuis blijven. watching on YouTube videos or just church services. En kijken op YouTube bepaalde kerkservice, Now, diensten. those Christians did not have this experience Dus die christenen die hebben deze ervaring niet. because to go to church is God's will, of course, Hebrews 10:25. Omdat naar de kerk gaan is Gods wil. Dat kunnen we lezen in Hebreeën. Hebreeën 10:25. 10:25. Yeah. So, and they probably didn't have this experience either. En zij hebben waarschijnlijk deze ervaringen niet gehad. But they jumped here Maar ze hebben dat besprongen en zijn gaan dopen. and they are baptized. How did that happen? Hoe kan dat nou gebeuren? Who changed that order? Wie heeft die orde veranderd? That is not the order of the Apostolic Church Dat is niet de orde van de To- apostolische to kerk. put the water here. En dat ze hier staan, Okay. dat pad belopen. So after this one, then you have baptism only.
En dus na dat heb je alleen de doop. So De there, doop. there is some preparation for someone to be baptized. Of course, the Lord does not require perfection and all Ja. that, no, but Het is belangrijk dat er een bepaalde voorbereiding is voordat je de doop ingaat. En natuurlijk, God wil niet dat je perfect bent, maar but some process, Christian process needs to be already in the person. er zijn wel cruciale processen die in het persoon moeten zijn. And also time. En ook tijd. Now, the Lord does not emphasize on quantity, Want de Heer focust zich niet alleen maar op kwantiteit, but the world does. maar de wereld wel. So if you baptize quickly, where your focus is, Dus als je snel doopt, waar is je focus dan? Ja. Waar ligt de focus? then you get a full hall full of people, Dus je krijgt een volle zaal vol met mensen and in a few months you get half. en na een paar maanden heb je niks. De helft. Okay. Now this is the Bible text for the fire. Leviticus 6:13 is het Bijbeltekst waar ook wordt uitgelegd over het vuur. Okay, so explain this. Dit heb ik allemaal uitgelegd. Okay, this is about the ashes. Okay, this is how the altar looked like. Oké, dit is hoe het altaar eruit ziet. So of course the burning created ashes. So the ashes. Oh yeah, sorry. Correct. Nou ja, het vuur produceert assen And then of course the ashes will go down the bottom. en die gaan het bodem in. And then they had tools and shovels to take the ashes from underneath En out. ze hadden allemaal gereedschappen om dat te verwijderen. All right. And now of course the ashes, as Brother Elton said, were placed where? East. In the east. En het as werd dan geplaatst in het oosten. Ja, Now Outside. on the four corners they had these rings. Vooraan hadden ze bepaalde ringen. And that was for the transportation. En dat was om het te So verplaatsen. they'll put the staves through, Ze deden de stokken er doorheen. and then one man on each corner, and then lift it, Oké, in elke hoek stond een persoon en dan gingen ze het zo optillen. and it will be covered with a black blanket, Oké, en het werd bedekt met een zwarte doek. a blanket or mantle. Ja, kleeddoek. So this is how the rings looked like. En zo zag het eruit. Okay, so let's see. Dus Now laten we this even one we kijken. saw that the symbol of the ashes is a representation of Satan himself. Oké, en hier zien we dat het symbool van het as is een vertegenwoordiging van Satan zelf. So Satan is the first one that will become ashes, and that symbolism is right here. En Satan is de eerste die as zal worden en dat symbool zien we hier. Satan knows that, En Satan weet dat. but he wants you to be ashes with him. Maar hij wil graag dat wij assen worden met hem. He's an envious guy. En hij wat? Hij is een jaloers Oh, iemand. Envious guy. ja, hij is jaloers. Envious man. Ja. And he will do anything in his power to accomplish that. En hij zal alles in zijn macht doen om dat te voltooien, te bewerkstelligen. Ja. Okay, now who else is ashes or will be ashes with him? En wie nog meer zal as met hem worden? The proud. We read this text before. De trotse. They're proud. De mensen die trots zijn. These are the people that are not used to ask forgiveness. Dit zijn mensen die niet snel vergevenis These are the vragen. people that are hard for them to say, I apologize. Dat zijn mensen die heel moeilijk vergevenis vragen. These are the people who, who don't acknowledge the positive things of others. Die niet erkennen de positieve van een ander. That in any situation, it is hard for them to humble down. En in elke situatie is het heel moeilijk voor hun om zich nederig op te stellen. And when they are married with somebody, En wanneer ze getrouwd zijn, then it is worse. dan is het een ramp. Marriage is a test of character. Het huwelijk is een test voor het karakter. If I did something wrong, I must say before the Lord to my wife, please forgive me.
Als ik wat verkeerd heb gedaan, moet ik voor mijn vrouw en voor de Heer vergevenis aan I haar cannot vragen. stand here, say this, and at home do something else. Ik kan niet hier staan, dit vertellen en thuis wat anders doen. Because the hypocrites will also be ashes. Want de hypocrieten zullen ook assen worden. Right? Right? Ja? So you need to be one at home and one outside. Dus je moet thuis op één manier zijn en So buiten not ook. two faces. Niet twee gezichten hebben. Now you find many people in nowadays society that they have two faces and sometimes three. Ja, je hoort vandaag de dag in de gemeenschap dat mensen soms 2 of 3 gezichten hebben. What will be their end? Wat zal hun einde zijn? Ashes. As. Because when they exercise hypocrisy, they pass sentence upon themselves. Want wanneer zij hypocrisie vertonen, zal de Pass sentence. Ze zullen oordeel. Oké. Ze zullen oordeel over zichzelf krijgen. And because it is a decision of them to be like that. Omdat het een beslissing is van hun om zo te zijn. And the Lord gives them time. En de Heer geeft hun de tijd. They have a whole life to live. Ze hebben een hele leven om te leven. But there's a price to be paid for sin. Maar er is een boete die je moet betalen voor de zonde. The wages of sin is death. Het loon van de zonde is dood. So the proud will be ashes with Satan. Dus de trotse hoogmoedige So zullen as worden. Satan wants you and wants me to be proud. Dus Satan wil dat wij hoogmoedig zijn, trots zijn. And that's where the necessity of reflecting Jesus' character comes in. En daar kunnen we de Christus reflecteren. So why is a necessity to reflect Jesus' character? Waarom is het noodzakelijk om Christus zijn karakter te reflecteren? Not just for others to see you, Niet zodat anderen jou zien, but to save your own self. maar om jezelf te redden. Okay? So, all they that do wickedly, Iedereen die goddeloosheid bedrijft, Maar welke... zal kaf worden. Dat is Malachi 4 vers 1 en 3. Ja, want hier staat... Dan zullen alle hoogmoedigen en alle die goddeloos doen, stoppels worden. En de dag die komt zal ze in vlam zetten. yeah, so all that do wickedly shall be stubble, shall be ashes. Ja, dus alle die zondige, goddeloze dingen doen, zullen as worden. Now, how should we understand that sentence? Hoe moeten we dat begrijpen? I was blown away some time ago by realizing that there are Seventh-day Adventist witches going to church. Ik was verbaasd van dat ik zag dat er heksen naar de zevende dag Adventist kerk gaan. And I said, wait a minute. Wait a minute. Which? Adventists, they are heks. Yes. Witch. I do not. I was puzzled like that too. I was puzzled. What do you Zo mean? stond ik ook, want ik begreep het niet. And Ik had contact met een prediker die dit zei. and Hij had contact met een prediker die hem dit vertelde. somebody we know in Colombia. Iemand die ik ken op Colombia. She had suffered some witchcraft, Zij praktiseerde hekserij. and then She suffered. she suffered some Oh, witchcraft. zij leidde aan Yeah, and so she was attacked by demons for a long time, Zij werd aangevallen door de demonen voor een lange and tijd. finally she was free, En uiteindelijk was ze vrij. recently free. Ja, Recent is ze vrij. recent is ze ook vrij. And now she said, "Let me go to church." En toen zei ze, ik ga naar de kerk. And when she went to church, the leader of that Seventh-day Adventist church was a witch. En toen zij in de kerk kwam, ontmoette ze dat de leider in die kerk een heks was. And then she called me. En ze belde mij op. She told me that. Ze vertelde mij I dat. asked her, "Are you sure about that? En ik stelde haar de vraag, weet je dat zeker? A witch going to church Een heks die naar de kerk on gaat the Sabbath day? op de Sabbat. How is that possible? Hoe is dat mogelijk? How do these two go together?" Hoe gaan die twee samen? Then recently, En dan recent, right here in the Netherlands, hier in Nederland, another person called. een andere persoon heeft mij opgebeld. There's a demon harassing me. Er is een demon Harassing me. Er is een demon die mij aanvalt.
And then I said, why don't you go to your church? En toen zei ik, waarom On ga je Sabbath. niet naar je kerk op de Sabbat? And she said, no, because there is a witch there. Nee, want daar is ook een heks. And I said, in your church? En ik zei, in jouw kerk? She said, yes. Ze zei ja. I said, Lord, have mercy. En toen zei ik, de Heer heb genade. And when these witches pray for others, when there is a prayer session, you know, like here, En wanneer deze heksen bidden voor een ander, er is een pre-gelegenheid, net als hoe wij hier hebben, then the demonic attacks become worse. dan zullen de demonenaanvallen sterker worden. I say, oh Lord. And then we go to the church, we meet these people, and we have no clue what they do in practice at home. Ja. En wij gaan naar de kerk, we ontmoeten deze mensen en we hebben geen idee wat ze thuis praktiseren. Now, in all they that do wickedly, En ze zijn, en alle die goddeloosheid doet, will be ashes. zullen assen worden. The practice of witchcraft is an abomination. En het praktiseren van hekserij is een gruwel. And people like that need to be followed the procedure of Matthew 18, En personen die dat moeten de procedure, De stappenplan van Matthäus 18 volgen. moet de stappenplan van Matthäus 18 volgen. you go, if you know who the person is, you go, Als je weet wie het is, je moet naar die persoon toe the gaan. person doesn't repent, Als die persoon niet zich bekeert, then you take 2 or 3 from the church, dan neem je 2 of 3 vanuit de kerk. you go to the person again, Ga je weer naar die the persoon person toe. doesn't repent, Als die persoon zich niet bekeert, and then you come back to church, dan kom je terug naar de kerk. you put that to the open before the church. Dan moet je het openbaar vertellen aan de gemeente. Now, many people keep quiet. Velen blijven stil. Why? Waarom doen ze Because they dat? say, I don't want to gossip. Om wat te zeggen, ik wil geen geroddel. But is the Lord asking them to gossip by following this procedure? Maar vraagt de Heer je om te roddelen als je deze stappenplan volgt? Also, ze draaien het om, zeg bekritiseren. But it's not criticism and it's not gossip because God is asking you to do it this way. Het is niet bekritiseren en ook niet roddelen, want de Heer vraagt van ons dat we het op deze manier doen. And that's in harmony with the Ten Commandments. En het gaat in harmonie met de 10 geboden. So many are very secretive in ways that are not in harmony with the Lord's character. Dus sommigen zijn een beetje geheimzinnig over Dingen die niet in harmonie zijn met het karakter van God. The sin is not exposed dus de zon komt niet op as a result of that, als een resultaat van dat. and then the church suffers En dan zal de kerk lijden. because the wicked stays in church. Omdat de slechtheid nog steeds in de kerk is. Once the sin is opened before the church, Zodra de zonde geopend is voor de then kerk, that person becomes a publican, no longer a believer. want dan wordt die persoon openbaarlijk niet een gelovige. And if that person is practicing witchcraft En als die persoon hekserij praktiseert and is not willing to give it up, en wil het niet opgeven, that person needs to be placed outside the church dan moet die persoon buiten de gemeente geplaatst worden. because witchcraft is an abomination. Want hekserij is een gruwel voor God. This is the will of God. Dit is de wil van God. And also iemand weet dat hekserij daar is die in de kerk is en die bleef stil. Wat gebeurt daar? Ja, dan, normaal heb je dat stappenplan. Dus eerst als iemand verkeerd doet, hè, hekserij is een gruwel, God noemt het een gruwel. Dus stel dat jij daarvan af weet, dan ga je eerst met die persoon zelf praten en hem proberen te overtuigen met het woord van God dat hij moet veranderen, dat het een probleem is. Wil hij niet luisteren, dan neem je een paar getuigen met je mee. En probeer je of je samen, misschien begrijpt hij jou niet goed. Misschien kunnen anderen hem helpen om duidelijkheid te geven. Maar als dat nog niet helpt, dan is de hele gemeente betrokken, zegt Jezus in het proces van Matthäus 18. Om te proberen die persoon van die weg af te krijgen. Want uiteindelijk gaat hij de verkeerde kant op. Maar als die het niet, dan nog niet wil loslaten, dan staat er, dan zei die persoon je tot, ja dan is die buiten de gemeente.
dan is die eigenlijk weer een persoon die opnieuw gered moet worden. Zo Ja. wordt hij bekeken. En het is weer niet dat je hem moet minachten of wat dan ook, nee. Maar dan is het weer eigenlijk iemand die net als een ongelovige gered moet worden. Ja. En waar je in die zin je best weer voor moet doen. Mm. Maar in ieder geval is dan wel voor iedereen duidelijk van ja, wat ervoor zorgt dat die persoon buiten de gemeente is. En daardoor worden mensen binnen de gemeente niet meer door die persoon en zijn praktijken misleid. Yeah, Yeah. that En is dat very is correct. even een heel belangrijk That is punt. very correct. People Ja, who dat is need, heel correct. people that need help should be able to come to church safely. Mensen die naar de kerk komen moeten zich veilig voelen, die hulp nodig hebben, moeten zich veilig voelen in de But kerk. if there is a witch or witches in the church, Maar als er heksen zijn in de kerk, then the witches will see what to touch. dan zullen de heksen hun in They de will gaten observe houden. everything Ze zullen hun observeren and they will do things. en ze zullen dingen doen. These are agents of Satan. Dat zijn de agenten van Satan. Okay. Now I also Aanhangers. couldn't put it. Oh yes. What does they do? I think it's me, huh? Because I hear this before. Yes. It doesn't Yes. work because it's God church and you believe in church and No. God. Okay. That's a I- good. I That's a good. understand That's a because- good question. Ik moet het begrijpen, want het is Gods kerk. En wat gaan ze daar doen? Stelde jij de vraag? dat Die heksen? Ja, de heksen in de kerk zijn om iets te doen. Maar het is God kerk, hij beschermt zijn kerk. Als jij gelooft in God, hij beschermt jou ook. En dat is wat ik zie. Ja. Ik heb deze conversatie met de mensen, dus ja. Ja. Yeah. Now let's go in principle. For an individual to enjoy God's protection, he needs to be in obedience. Laten we naar de principes kijken. Als iemand de bescherming van God wil hebben, moet hij gehoorzaam zijn. Character-wise, in obedience, In zijn karakter moet En hij zich doctrine-wise. gehoorzaam stellen. in obedience, En ook geweten, in zijn geweten. and Leerstelling. church practice-wise in obedience. En de kerk moet ook, God, ja, de praktijk in de kerk moeten ook gehoorzaam zijn. Oké. And then the witches will do their best on that person. Nothing will happen. Dus dan zullen de aanhangers van Satan, de heksen, hun best doen, maar ze kunnen niks bereiken daar. Nothing will happen. Niks zal daar gebeuren. Now, and of course, going from the point that that person keeps up communion with the Lord, good communion on a daily basis. Ja, dus die persoon moet wel zich blijven groeien en een goede communicatie met de Heer hebben. With a church, the same principles apply. Met de gemeente zijn dezelfde principes. If the church is in the same spiritual standing as the person in this example, Als de persoon, als de kerk in dezelfde standaard is als deze persoon als voorbeeld, and especially the leadership is spiritually healthy, en voornamelijk de leiders als zij geestelijk gezond zijn, then the Lord is going to guard the church. dan zal de Heer zeker de gemeente verdedigen, And now it's going to be beschermen. and you not believe the fight between fallen angels and good angels are not with arguments. En You de know, strijd you are tussen bad goede and you en should- slechte engelen gaat niet om argumenten. It goes with punches. Het gaat om stoten. Fysiek ook. Ja, Sister White says as like an army, zuster Wijd vertelt het dat het lijkt op een leger. and that army then you deal with force. En in een leger zien we dat de strijd gaat fysiek met Ja. elkaar En- slaan. And so why then if the churches are taking in things that they shouldn't, Dus als de gemeente dingen aannemen die ze niet horen aan te nemen, they allow people to come to the platform for whatever reason with jewelry, ja, dus ze laten bijvoorbeeld mensen op de vooraan komen met sieraden. jewelry is the transgression of the first commandment. Sieraden is al een Overtreding. overtreding van de eerste geboden. Plus, jewelry is also deeply connected to spiritism. Plus, juweleia is ook geconnecteerd met afgoderij. Spiritism. Ja, spiritisme. Yeah. Now, when Jacob said to his family, "Clean yourself, sanctify yourself, and bring me your strange gods," Ja, toen Jacob tegen zijn familie zei, reinig jezelf,
Reinig jezelf van alles en breng de vreemde goden tot and mij. change your garments. En verander je kleden. So they changed their garments, and then they put the strange gods from among them, and gave Jacob the earrings and the rings and all the jewelry. Ja, dus ze hadden hun kleden veranderd en ze gaven hun afgoderij, dus juwelen, gaven ze dat aan Jacob. Now, strange gods deals, Ja. Nou, Ringen, necklace and kettingen, all. van alles. Ja. yeah, everything, bracelets. So strange gods deals with the worship of Satan. Dus vreemde goden heeft te maken met het aanbidden van Satan. And if you worship Satan by wearing jewelry, then you transgress the first commandment. Thou shalt not have other gods before me. Ja, en als jij Satan aanbidt door het dragen van juwelen, dan ben je de eerste verboden van God te overtreden. And that right there will stripped off the protection of God in that church. En dat zal in de weg staan om Gods bescherming te hebben voor zijn gemeente. Also, well, the list goes on, let me put it that way. Nou, de lijst gaat verder, laat me het maar zo vertellen. Yeah, I can give many examples, but okay. Want ik kan vele voorbeelden benoemen. We pray that the Lord blesses us with that special protection. Ja, we bidden dat de Heer ons beschermt met die speciale bescherming. Now, let's go here in the sanctuary again. Laten we teruggaan naar het heiligdom. When a part of the sacrifice flesh was eaten by the priest, Welke deel van het offervlees werd opgegeten door de priesters? okay, let's see, Leviticus 10:18. We zullen Leviticus 10, 18... Behold, the blood of it was not brought in within the holy place. Ye should indeed have eaten it in the holy place, as I commanded. Oké. Zie, het bloed ervan is niet binnen in het heiligdom gebracht. Jullie hadden het zondoffer beslist in het heiligdom moeten eten, zoals ik geboden heb. What did Moses say? Wat heeft Mozes gezegd? So some blood is not taken to the holy place for a sprinkling. Ja, dus de zonde moest niet naar het heiligdom. Het bloed moest niet meegenomen naar het heilige plaats om te sprenkelen. Some blood. Sommige bloed. Yeah, some blood. Nee, zonnebloed. Ja. Yeah, some blood was taken into the holy place for a sprinkling, and also on the Zonder- horns of the altars. Oh, het deel van het bloed. Werd in het heiligdom meegenomen om te sprenkelen aan die horens en aan het voorhang Ja. en dat soort dingen. Yeah, so what shall I say? There were some sacrifices whose blood was taken into the holy place for a sprinkling on the veil, Ja, dus een deel van het offer werd naar binnen gebracht naar het heilige plaats om te sprenkelen. and also on the horns of the En- altar of incense, En werd gesmeerd over de hoorns and on the horns, Offeraltaar. van het rookofferaltaar. and on the horns of the altar of sacrifice. En ook aan de hoorn van het brandofferaltaar. Okay, that was with a specific type of sacrifice Dat or was, offering. dat was voor een speciale offering. Yeah, but there were other sacrifices whose blood was not taken at all to the tabernacle. Oké, maar er waren ook andere bloed wat niet meegenomen werd naar het heiligdom. So those sacrifices, then a piece of the flesh of the sacrifice needed to be eaten in the holy place. En sommige van dat vlees moest opgegeten worden in het heiligdom. That's what Moses says. Dat is wat Mozes heeft gezegd. Okay. Now, what the rite of eating flesh represented? What the right? The rite, my dear. De gewoonte om Oké. dat vlees te eten in het heiligdom, wat stelde dat voor? Okay. Now, 1 Peter 2:24. Who his own self bare our sins in his own body on the tree, that we being dead to sins should live unto righteousness, by whose stripes you were healed. Oké. Dus 1 Petrus 2, 24 zegt, die zelf onze zonde in zijn lichaam gedragen heeft op het hout, opdat wij voor de zonde dood, voor de gerechtigheid zouden leven. Door zijn striemen bent u genezen. So the ritual of eating flesh by the priest was typifying Jesus, Dus het ritueel van het eten van het vlees typeerde Jezus.
And he bore our sin in his own body and entered the heavenly sanctuary with that same body to appear in the presence of the Father. Oké, en hij draagde onze zonden in zijn eigen lichaam en ging het heiligdom binnen In de hemel. in de hemel met hetzelfde lichaam om in de aanwezigheid van zijn vader te komen. Now, the priest, when eating a piece of the flesh, Dus de priester die een stuk vlees eet and now it goes down to his stomach, en nu naar zijn maag gaat and assimilating that piece of meat, en het vlees wordt opgenomen. now that piece of meat was from a sin offering. Dus, maar dat stukje vlees was van een zondeoffer. And now that meat becomes part of his own body, En nu dat stukje vlees wordt één van zijn lichaam. typifying Jesus that he bore our sins in his own body. Wat symboliseert of laat zien dat het Jezus één is geworden met ons lichaam, toch? Als ik het goed uitleg. Dat onze zonde, het was een zondoffer, dat werd gegeten door de priesters, waarmee eigenlijk de zonden opgenomen in zijn eigen lichaam werden genomen, want de zonden werden op hem gelegd. Ja. Hij werd als het ware één met de zonde. Ja. Yeah, showing that same body where he bore our sins with, he went up to the Father. Dus hij liet dan zien dat met dat lichaam waar hij de zonde heeft opgenomen, meenam naar zijn vader. So he today has that same body. Dus vandaag de dag heeft hij datzelfde lichaam. Because he bore our sins. Omdat hij onze zonde heeft opgenomen. And so the priest is a type of Jesus. Dus de priester representeert Christus. And a priest is a type of a pastor. En een priester representeert ook een predikant. And that's why we can have woman as preacher. That is, well, preacher, yes, but not pastor. Ja. En de pastor cannot also eat meat. No, no, this is a symbol. Okay. No, because This is a symbol. For example, the bread of the holy place, the showbread, that only the priest could eat, which is the bread of the communion, the pastors can eat. Oké. Dus dit is symbolisch hetzelfde als het heilig brood, dus wat wordt gebruikt voor het heiligdom. Alleen de priesters mochten het eten. Dat is hetzelfde nog als het brood wat je hebt bij heilig avondmaal. Ja. Als er brood over is, de pastor mag het eten, Ja. maar In die verder tijd, niet. maar in die tijd, in het werk, wanneer ze aan het werk was met het heiligdom, moest hij wel letterlijk wel die stuk vlees. Ja, klopt. Ja. Right. So, the priest was a representation of Jesus, Dus de priester representeerde Jezus. and the pastor is also a representation of the priest and of the Lord Jesus Christ. En de predikant is dus van de priester en van Jezus Christus. Therefore, in the Old Testament, throughout throughout the nation of Israel, En daarom in het oude Israël. then you see that only males were officiating in the sanctuary, and not only just as high priest, but also just as a normal Levite. Oké, en dan zag je Mels. De hele priesterdienst werd alleen door mannen uitgevoerd. Oh, ja. Ja. Yeah, so whether to Ook een priester of vrouw. clean the altar and put the fat and change the water of the brazen laver, whatever. Oké, dus degene die alles deden, het schoonmaken, het water veranderen, maakt niet uit wat. Verplaatsen. Verplaatsen. Alles werd gedaan door It was mannen. only men. Alleen maar mannen. Logisch. High priest had a higher importance, Hoge priesters, die hadden een hoge staat. higher, in the sense, higher responsibility, Die hadden hij bedoelde daarmee een hogere and verantwoordelijkheid. it was always men. En het waren altijd mannen. Okay. Oké. Now, in heathen temples In heidense tempels, and heathen religions, in heidense religies, they had priestesses. Priesteressen.
Priesteressen, klopt dat ik gelezen Now, heb. even in the church of Pergamos, that time they had that. En zelf in de tijden van Pergamos hadden ze dat. So that means that by a church adopting a woman pastor, Dus dat betekent dat wanneer een kerk een vrouwelijke predikant that heeft, church is drinking the wine of Babylon. dat die gemeente de wijn drinkt van Babylon. Because the Catholicism is paganism baptized. Want het katholicisme is gedoopt met Heidense gewoonte. heidense gewoonten. In heidense gewoonte. Ja, So by Protestantism and Christianity adopting the same practices, dus door het protestanten hetzelfde principes te nemen, then they are practicing heathenism. dan praktiseren ze heidense gewoonten. Okay, we can call it the wine of Babylon, We kunnen het ook noemen wijn van Babylon, but they are practicing the out display of heathenism before there came any civilization on the world. dus ze praktiseren heidense gewoontes wat in de wereld, Yeah, before there was any civilization. Civilization in the world, before the world was voordat civilized. er inderdaad hoe zeg je dat? Gemeenschap met was. So that's why it is deep apostasy. en daarom is het diepe afvalligheid. Yeah. In the Old Testament, when Jesaja had got the altar, de heidenen waren toch de priesters van de afgoderij. Die hadden ook een altaar. Toen moest Jesaja zeggen: oké, ga jullie brandsteken gaan. Mhm. It's Dat the is same. Elia bedoel je? Elia, sorry. Yeah, Elia, yeah. It's the same because they had an altar. Yes. It's the same. Yes. As the, And they were practicing heathenism. yes. Ja. Like the other nations, and we practice the heathenism of the other churches and the church of Babylon. Ja, dus het voorbeeld van Elia, dat laat zien dat ze inderdaad heidense gewoontes aan het praktiseren was. En dat zien we in veel meer andere voorbeelden. Now, open heathenism also had homosexual priests En ook het heidense gewoonte heeft ook predikanten. because they were Homoseksuelen. open Satan worshippers. Want ze zijn openbaarlijk Satan aanbidders. And God says men and women. En God heeft gezegd man en vrouw. Heathenism says no, woman with woman. En het heidense zegt nee, and vrouw men, en vrouw. and men with men. En man met man. And those came also in leading positions in their temples. En deze personen kregen een leidende taak in hun tempels. But according to the Holy Scriptures, God gave those roles to men. Maar volgens het Bijbelse leer geeft God de leiding en de instructies aan de mens. Not for superiority whatsoever, Niet oppervlakkig. because Nee, niet vanwege superioriteit. Oh, niet vanwege spiritualiteit. because we have more spiritual ladies in the Old Testament than wicked priests in the Old Testament, like the sons of Eli. En in het Oude Testament zien we veel meer geestelijke vrouwen dan in... En omdat je kijkt, die zonen van Eli, die waren priesters, die waren mannen. Maar moet je kijken, ze maken Ja, er een potje precies. van. Ja, Je zegt meer vrouwelijke geestelijke vrouwen dan dan mannen. Ja. Geestelijke mannen. mannen. Yeah, and there are many things women do better than men. En er zijn veel dingen dat vrouwen beter doen dan mannen. Many times, women have been more instrumental in the work of God than men. En ook heel vaak zien we dat vrouwen vaker gebruikt worden om iets te doen voor de Heer dan mannen. And nowadays, men don't want to be men. En vandaag de dag mannen willen geen mannen zijn. Their leadership abilities are going away. Hun leiderschap verdwijnt. They don't want to take the responsibility in the church. They don't want to do this. They don't want to do that. Ze willen geen enkele verantwoordelijkheid nemen in de gemeente. So who has to do it? Dus wie moet het dan doen? The ladies. De vrouwen. Why? Waarom? Because nowadays men are not the men of the past. Want nu vandaag zijn de mannen niet de mannen van het verleden. Look around. Kijk om je heen. How many single ladies you see around? Hoeveel vrijgezelle vrouwen zie je wel? Why are they single? Still, Waarom zijn ze vrijgezel? because there are no men. Omdat er geen mannen zijn. They don't want to marry a man wife.
Ze willen geen vrouwelijke man. Verwijfde Ja, man precies. trouwen. They want to marry a man, not a man wife, a man. Ze willen een man trouwen, niet een verwijfde man. But difficult to find nowadays. Maar dat is moeilijk te vinden. Okay. So we will keep it like this for now. We houden het hierbij voor vandaag. And next time, then we keep on asking more questions. En volgende week zal ik meer vragen So stellen. please study your notes for coming Sabbath. Dus bestudeer je aantekeningen. Father in heaven, we thank you for your word. We thank you, Lord, for your love, for your patience to us. And also, Lord, we thank you for the joy that you give us in studying your word. I ask you, Father, that you make us faithful Bible students to practice and to imitate your character and to reflect your character to others, the beautiful, tender, precious character, Lord, full of peace, gentleness, and meekness, and yet so firm that it cannot be moved, and so gentle, Lord, that it doesn't offend anyone with his goings and doings. Oh, Father, we ask you that you grant us understanding, and that this church be a field of study where, Lord, you can make us faithful Christians, faithful soldiers for thy glory. Help us, Lord, reach others who have not listened of you, of your character, of your word, that they, Lord, may also become agents for thee. In Jesus' name, amen. Amen.